Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de overeenkomsten jaren 30 en nu. Want er zijn heel veel overeenkomsten en ja, ik wil ze in ieder geval een keer benoemen. Ik weet niet of we daar dan een oplossing vinden hoe we er uit die spiraal komen, maar ik wil in ieder geval die overeenkomsten noemen. In 1938 besloot Duitsland tot een inval in Sudetenland. Daar woonden 3 miljoen etnische Duitsers in Tsjechië. Sudetenland werd bezet en de wereld keek ernaar en deed niets. In 2014 deed Rusland hetzelfde in de Donbass en de Krim. Onder het mom van daar wonen etnische Russen, die moeten wij als Rusland beschermen, werd er een inval gedaan. De wereld deed niets. Dat is een eerste overeenkomst met de jaren 30. Volgende is dat er in heel de wereld een verrechtsing van de samenleving aan het plaatsvinden is. En dat was in de jaren 30 ook. We hadden Mosley in Great Britain, in Engeland. We hadden Henry Ford en Lindbergh, Charles Lindbergh, vliegenier, die America First movement hebben opgezet. We hadden in Nederland de NSB, we hadden in Noorwegen Quisling die daar iets opzette wat echt puur gevormd was op basis van wat Hitler in Duitsland aan het doen was. En Mussolini in Italië. Vandaar dat het ook het fascisme is gaan heten, want zo noemde Mussolini dat. We zien nu dat ook weer terugkomen in heel de wereld. We zien America First, MAGA in de VS. We zien in Nederland Forum voor Democratie en de PVV opkomen. We zien in Frankrijk zien we de Front National opkomen. We zien in Italië de premier Meloni. Dus het zijn allemaal dingen verrechtsen. En men roept om meer actie. In de jaren 30 was er de jodenhaat en de angst voor wat de joden allemaal zouden doen. Nu is het de buitenlander en de vluchteling. Oh, wat die allemaal kunnen gaan doen. De realiteit is dat dat maar zelden is dat het gebeurt en het wordt enorm uitgelicht. Maar ja, die angst die wordt gezaaid. En met die angst is die verrechtsing mogelijk. Dus die constante angst voor, en dat zie je in Amerika enorm duidelijk. Daar zijn ze echt aan het overdrijven, maar men heeft daar een verzuiling. Men kijkt naar Fox News of die andere netwerken en daar kijk je alleen maar naar. Nou, dan heb je de hele dag angstzaaierij. Alles. Nou, in Nederland is het nog niet zo ver, in België ook nog niet zo ver, maar die angstzaaierij is er wel. En het is iedere keer in dit geval de buitenlander, daar waar het in de jaren 30 de Jood was. Verder zien we een enorme bewapeningstoeloop. En we zien de landen, de dictaturen zich enorm bewapenen. En terwijl de democratieën daar achterblijven. Ja, het zal allemaal wel meevallen. En die achterstand die maakt juist dat die dictators denken van, oh, we hebben nu onze kans. Dus of je nou wil of niet, je moet meedansen. En als je dat niet doet, dan ben je straks een makkelijke prooi. Dus vandaar dat een Europa zich wel moet bewapenen. Dat betekent niet dat je aanvalwapens moet gaan, maar je moet je wel kunnen verdedigen. En je moet je kunnen verdedigen tegen die nieuwe oorlog die gaat plaatsvinden. Een nieuwe oorlog ziet er totaal anders uit dan de oude oorlog. We merken dat nu zo overduidelijk. Daar waar de NAVO altijd heeft gezegd, we doen kwaliteit boven kwantiteit, moet je nu met die drones of een enorme goede afweer hebben tegen drones. Nou, dan moet je ze dus allemaal kunnen afschieten. Dus we gaan praten over duizenden drones die tegelijk kunnen komen. Dus je moet of dat heel goed kunnen, of je moet dan een snelle aanval kunnen uitvoeren. Nou, ik heb dan liever dat je die verdediging hebt en dat je die drone-aanvallen die kunnen gaan plaatsvinden, dat je die kan pareren, terwijl je geen afscheid neemt van systemen zoals Patriot, die de grote raketten kunnen tegenhouden. Maar het Westen is helemaal gefocust geweest op die technologie, die miljoenen kostende raketten, die je nu nodig hebt om een drone van €5000 neer te kunnen schieten. Dat is niet een winstgevende strategie, dus wij moeten ook een strategie hebben waarbij we die €5000 drone kunnen neerhalen met iets wat maar een tientje kost. Nou, in Engeland zijn ze daar al wel mee bezig, maar ja, dat is nog maar een prille ontwikkeling. Daar zullen we veel meer naar moeten gaan kijken. Nou, verder hebben we dan in 1939 kwam die inval in Duitsland. In Polen, door Duitsland.
En ook, dat moet je ook niet vergeten, de inval van de Sovjet-Unie in Polen. Dus het was Polen wat van twee kanten werd aangevallen. Nou, wat we nu, 2022 even hebben gezien, is dat die eerste aanval van Rusland in Oekraïne was blijkbaar niet voldoende. Ze wilden meer. Nou, dat is hetzelfde met die Duitsers. Die hadden Sudetenland, maar die wilden meer. Dus die gingen ook in Polen, gingen ze hetzelfde proberen, want ze wilden meer. En er waren allemaal excuses waarom dat zou moeten, maar uiteindelijk kwam het erop neer. Duitsland wilde groter worden, zoals Rusland dat ook heeft. Want die 2014 was niet de eerste stap. Er waren andere stappen gezet, ook na 2014. Denk aan de coup in Wit-Rusland. Denk aan de ondersteuning in Kazachstan. Denk aan de aanval in Georgië en de bezetting van een deel van Georgië. Dit houdt niet op. Hè. Dit is een patroon waar Rusland mee bezig is en dat gaat dus door. Nou, dat zien we dus nu ook. En wat we in de jaren 30 zagen waren meerdere conflicten. In de jaren 30 was het onder andere Japan en Italië die conflicten overal creëerden. En nu zien we de Houthis in Jemen. We zien de Hamas. We zien dan de reactie van Israël erop. We zien Armenië, wat nu onder vuur heeft gelegen en nog steeds wel ligt. We zien Syrië en we zien, en dat vergeten we als Noord-Afrika. Er is een enorme verandering aan het plaatsvinden in Noord-Afrika. De Fransen worden eruit geflikkerd, de Russen komen daar terug. Nou zal het me een worst zijn dat die Russen daar zitten, maar je ziet wel dat het een enorme verandering is. En dat er dus meerdere conflicten zijn. Wat gaat eventueel de Derde Wereldoorlog in dit geval doen ontstaan, zoals de Tweede Wereldoorlog eigenlijk ontstond door de aanval van Japan. Het was niet de aanval van Duitsland en Rusland, althans Sovjet-Unie, die de Tweede Wereldoorlog deden starten. Nee, het was de aanval van Japan op Amerika die dat deed doen ontstaan. We hebben nu gezien Rusland die Oekraïne binnenvalt. Conflict is er zijn een heleboel subconflictjes. Maar wat is dan straks de Derde Wereldoorlog? Is dat China die Taiwan binnenvalt? Of is het Iran die Irak binnenvalt? Of Saoedi-Arabië binnenvalt? Ik weet het niet, maar die kans die is er wel. En dat zie je allemaal in die overeenkomst met de jaren 30. Het is een akelig duidelijke overeenkomst. Maar waar ik me dan met name zorgen over maak, is die verrechtsing van de samenleving. In de VS is 1/3 van de jongeren akkoord dat er een dictatuur in de VS komt. Ze zien dat liever dan de huidige politieke spelletjes die er gespeeld worden door deels hun eigen politici. Hè? Want het zijn natuurlijk met name de republikeinse politici die overal zo'n politiek spelletje van maken. En die daar niet zitten om het land te leiden, maar die daar zitten om het land voor te bereiden op die dictatuur. Trump is niet de oorzaak, Trump is het uiteindelijke resultaat van jarenlang met name republikeinse pogingen om de democratie onderuit te halen. Want de republikeinen hebben hun visie is, wij kunnen niet verkozen blijven worden met de manier waarop we bezig zijn, want wij zijn niet het volk maar wij willen onze eigen denkbeelden het volk opdringen. En dat lukt ons niet in de democratie. Dus vandaar dat de republikeinen al 30, 40 jaar bezig zijn om die democratie uit te kleden. Dat is met veranderingen, gerrymandering van de kiesdistricten, maar het is op heel veel manieren het politiek maken van de rechtspraak, met name het Hoge Gerechtshof, dat is er ook eentje. Het gebruiken van het congres om alleen maar de democraten dwars te zitten en niet om iets voor het land te betekenen, dat is wat we gewoon de afgelopen jaren, tientallen jaren al hebben gezien van de Republikeinen. Het wordt steeds schaamtelozer en dat is met name als we dan kijken naar het laatste 3 jaar congres. Dan zie je hoe schaamteloos die Republikeinen zijn. Ze hebben nog niets, maar dan ook niets zelf ingebracht van, goh, dit zou beter voor het land zijn. Het is alleen maar hoorzittingen tegen ambtenaren, tegen politici. En het gaat dus nergens over. En dat maakt dat steeds meer Amerikanen de democratie niet meer de beste vorm vinden en dan maar zeggen, dan maar een dictatuur. Dat is een hele trieste ontwikkeling. En wat moet je daar dan tegen doen? Ik denk informatie is één, vandaar deze video om iedereen er toch alert op te maken van zie die overeenkomsten.
Uiteindelijk is het toch niet stemmen op die mensen die dat soort spelletjes spelen. Die met one-liners proberen angst te zaaien. Daar moet je dus niet op stemmen. Ja, ik lijk wel tegen de wind in te pissen met dit verhaal, maar dat is toch uiteindelijk hetgeen waar het om gaat. Je moet politici kiezen die een oplossing willen zoeken voor de problemen die we hebben. En er niet er alleen maar tegenaan schoppen om meer stemmen te krijgen. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Druk ook op het belletje, krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl, schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!